Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Op Bonaire begint vandaag het IPCO, het Interparlementair Koninkrijksoverleg met delegaties van de parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Gisteren hebben de delegaties van de 3 Antilliaanse eilanden al een vooroverleg gehad. Dit is het zogenaamde tripartietoverleg. De landen zitten op dezelfde lijn voor wat betreft onder meer de COHO, het landenpakket, geschillenregeling en enkele andere punten die uitvoerig besproken zijn, zo zegt Giselle McWilliam van de Man tegen de Extra vandaag. Een van de onderwerpen die hoog op de agenda staat van het IPCO is het COHO, het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Volgens parlementariër voor de partij MAN, Giselle McWilliam, zal volgende maand meer duidelijkheid komen over het COHO als het ook daadwerkelijk publiek wordt. Dan kan iedereen zijn of haar standpunt erover innemen, aldus McWilliam, en dat zullen ook de verschillende politieke partijen doen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor de setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De Extra meldt vandaag dat het ministerie van Financiën jaarlijks 1,8 miljoen aan uitzendkrachten betaalt. Een deel daarvan betreft het cachères die bij de ontvanger geld in ontvangst nemen als mensen hun belasting moeten betalen. Vanaf 1 oktober is het echter niet meer mogelijk om cash te betalen bij de ontvanger en worden alleen betalingen via swipe of online geaccepteerd. Dat betekent dat verschillende uitzendkrachten daarmee hun baan zullen verliezen. Dat meldt de Extra vandaag. De politie heeft zaterdagavond een automobilist achtervolgd die een stopteken van de politie weigerde. Ter hoogte van Sunscape, Marie Pompoen, kreeg de politie een melding binnen van een overval. Ze zagen daarna een automobilist die zich verdacht gedroeg en vroegen hem te stoppen. De man reed er echter vandoor en er vond een achtervolging plaats. Uiteindelijk kwam de wagen tot stilstand in de wijk Corraspecht in de Kaya Jogodo. Daar rende de man uit de wagen. De politie heeft de man niet meer terug kunnen vinden. Later bleek dat de wagen niks te maken had met de overval eerder die avond. Medewerkers van het multidisciplinaire team hebben afgelopen zaterdagavond 32 zaken gecontroleerd. Daarbij werd vooral gelet of de restaurants, bars en truckipang zich aan de coronamaatregelen hielden. Dat bleek niet overal het geval. 5 zaken werden gesloten omdat de eigenaar al verschillende keren boetes en waarschuwingen had gehad. Verder zijn bij andere bedrijven 11 boetes uitgedeeld en 5 waarschuwingen. In totaal bij 19 van de 32 gecontroleerde zaken was alles in orde. De overheid van Sint Maarten heeft afgelopen zaterdag een manifestatie verboden die was aangekondigd door Saint-Martin Résistance. Deze pressiegroep wilde zowel op het Franse gedeelte als het Nederlandse gedeelte demonstreren tegen de coronamaatregelen. Maar volgens de overheid van Sint Maarten hield dat een te groot risico voor besmetting in en daarom is er geen vergunning gegeven voor de demonstratie op het Nederlandse gebied.
De actiegroep Curaçao moet schoner heeft afgelopen zondag troep opgeruimd in de buurt van Zegu. In totaal werd er 773 kilo vuil verzameld van de rotonde van Zegu tot ongeveer Blokkie Balentina. Dat is ongeveer 1 kilometer lang. Volgens Konukuman, de organisator van Curaçao moet schoner, was het ongelooflijk hoeveel troep er langs de weg lag. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.